Ja, bijna nou, gezellig, hè? Ja. Ja, mooi concertje hier. De tweede keer in de Paradiso Bar hier in Kolm. Wat gaat er aankomende zomer al je los? Ja, prut optredens. En Hoenekop Festival natuurlijk. En Hoenekop Roedeldij. In Samar. En dat is het. Dus weer een Hoendekop Festival. Vorig jaar hebben we dat ook gewoon in Dokkum. Toen werden de nieuwe CD ook promoot. Hoe gaat het met de nieuwe CD van Hoendekop? Ja, wel goed denk ik. Ja, ik hoor net al eens op BV's hoor. Verkeerpje wordt een verkeerpje en ik weet niet, ik geef wel goed. De stapels wordt steeds lichter, dat is een goed teken. Staat er binnenkort ook weer een nieuwe CD op stapel? Of zei het van we pakken eerst hier nog een paar singeltjes van? Ja, weet je, zij zijn net ons singles of zo, maar en ik, nou, CD ligt nog wel even op wachtje denk ik. Maar dan is er weer een beetje rust in komen en we staan al aan 4 uur hier. En nou, we zijn 4 uur hier 3 volledige albums maken, dus we zijn aardig productief geweest. En ik denk dat we aan ja, even een stapje weer omdoen.